sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki de kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Kintaki. mane kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Faigo sanan konde. Alasani boom. Ujai ni wang nyung aflevering fu Kintaki anga bagili live tapu yo radio. En natuurlijk ook toe, gide sama sang e volg internationaal. Nou, de ook toe live aini Josu. Via livestreaming. Hoe de ook toe tapu abuku Facebook. We balala des masa e volg wape ook toe a mooi suti odi. Tapa monde ya zo. O de ook toe Tapa TV en ja herhaling. En deze maap is even. Ik kies ja odi vanuit Ramgulamweg. Pe na studio voor associé na Fimang. Radio anga TV tambo. Mina bagili eke vai sabi. Gides ma die kon erbij. We doen een programma Kintaki. Ibi day. Monde teke veda beter gezegd. Tapa radio. En dat na tussen 1 en 3. En hoe dit op TV en ja, herhaling, dat is op de zeg maar dinsdag tot zaterdag. We doen dat hier en hij de 11 voor jou aan TV. Dan ook is een weekend achter de rug. Maar hoop dat ik weet dat je altijd dat je weekend jij rust. Gitaar naar ons Spanje van Odu en ja weekend. Weet je, gitaar naar een bepaalde bezigheid. Ja, maar hopelijk dat een weekend bij de one weekend bij Ikataki. I charge zeven en dat hij de sofara voor hard tegenaan en niet naar jong woko wiki. Tidem na Monday 13 september 2021. Ja. En natuurlijk hoe breed die voor de jaar zo voor presenteer je wanneer aflevering voor na Kintaki. En aan ja Kintaki ja zo op een aantal zijn die wanneer schenk aandacht aan ding. Niet alvorens mi pikiu taki ika bericht mi even wanzande. En natuurlijk is dat op 8788547 8788547. En je kan bel in ook toe tapo 485871 485871. Eigenlijk, ik heb een afspraak met Ronald Hooghart voor Bellamang. En ik ga dat proberen. Dat is even de getuige daarvan. Want men gaat maar bij een deal. En, maar... ik probeer zo meteen voor bereiken, man. Dat doe ik ataki, aba reilen en zeilen. En zei hallo en ook toe dat amang mo draag over volgens een collectief, om het zo te zeggen, want de man de man van de kaya zande. De man hol je aan verkiezing. En dat de man taki
Amamu lever voorzitterschap in. Dus dat moeten we even checken. Amang, ik probeer zo meteen te bellen met hem. Wantaki walosan die kong, die upotitap schema, die wan luku. Sowieso, a COVID situatie in nu konde, ai tangi bokwede, zelfs sevi, voor de getuigen, voor de nieuwsberichten de afgelopen dagen, dan bijvoorbeeld hoe je dat je een aantal gevallen daarna voor boven Suriname vorige week nog hoe beter kijken wat verpleegkundigen na Shanda en na Giva a realiteit de anda de sama tawa isiki en jullie en zeven jaar zo no ani go swap ala de sande na sani en dat hebben we teruggezien en ja a nieuwsbericht aan continu manting dus sowieso gaan we weer aandacht schenken aan COVID-19. Baggerwerkzaamheden begin aini sana liba. Een aantal ondernemers de maitaki aba binnenstad. En inderdaad, mi denk ik dat het belangrijk zijn voor de man schenk aandacht naar binnenstad voor wie. Want vaak genoeg wat ben over toeristen die komen, maar los voor toeristen soms. Wie zijn er maar in konde ja en te lukuno fa sanide. Ik merk op hoor. Taki bufu sana man we wani go wai we wan go hali futu maar pesi me de los fu pesi de maar pesi me de aantrekkelijk figo sidon teken wan kiek dingi wan san dat levert ook een bijdrage aan a economie aan de samaje selisan luku fa wa kapasi mooi de mai kutu fa ana kutu maar isapte de momenten de mai taki samano mag guasta maar je sifa wa kapasi druk omdat los voor toeristen, de sana man heeft abi vertier nodig. De sana man heeft wani mooi sani, make mooi pesif des mai goes dong, wan piki chill spot aan ala de sande. Isi, a foto in niveau heeft hem de aantrekkelijk fi man go wakai, abi so sama ya, so lees na direct as mai bij, maar as mai wani go window shoppen. Ik begrijp. Maar a foto voor bijna je probeert voor mij foto. In vele gevallen. En ik ben blij dat een aantal man de maitaki en voor luku vafu meke a binnenstad aantrekkelijk en natuurlijk de man luku se voor a verkoopvoeding dat je wan maar een mooi van foto dat moet erbij zijn. Dus we schijnen licht ook toe daarop. Vareka president Santoki is intussen terug. Aini Sanan Konde te aigo a bezoek die abechai aan Nederland. Ja, en een aantal sani bespreken dat aan Nederland, Pakistan, samenwerkingsvormen bekijkt. Alla is aan de, dat zijn die president Santoki Chai aan je bagage komt terug als aan konde. Ook toen we kiezen bezoek van Guyanese vicepresident aan een delegatie die eigenlijk een tegen bezoek naar Sanan Konde baka die u president aan een delegatie eerder aan ja be go richting Guyana pe de man betaki over een aantal sani dus de man een tegen bezoek aan wie ook toe a kwestie voor Fadeka NOP aan massa claimants me denk je dat a juiste informatie als meer boeien van a claimants of na claimants maar ja goed man bij de voorzitter van partij en uiteindelijk dit allemaal zet maar af oké man dat kan kwam een reactie te maar bezig en dat zaken in hoger beroep gaan maar wat gaat historia zo je begrijpt ook niet, zeiden me bepaalde zijn ego verkeerd. Ik weet niet of het dona democratie en niet bepaalde organisaties, want het zijn zaken van politieke partijen alleen. Isabi. Maar je zegt, als hem zijn ja vaak ik kom voor een vaak beweging no op een moment. Wat zeker een aantal zaken, ik weet dat je een bel hoog ja dat zo'n zaak. Je per die een groep aini organisatie je vindt dat je voorzitter nee Chinese even afasi nee communiceren boom en dat de man
Ik bewandel de eigen weg, verkies ik kon. En de mij zet hem maar af. Dus nou, precies zo Clemens. De man zet hem maar af om het zo te zeggen. Je ziet? Dus we lopen op historie de ook toe. De laatste de je want een aantal roofovervallen horen. Tenminste, zijn ik haal aan nieuws. En ik weet niet of het aan het stijgen is. Of nou gewoon nieuwsberichten die ik kon langs. Maar vaak genoeg schoot altijd de malobby die aan dat de cijfers nog stijgen. Maar veelal heb te maken aan verruwing, weet je. Maar dat is precies sawe vito. Isabi? Sawe fi, sawe je, sawe make mee. En je hoopt gewoon dat je asani kom minder, want dan de vrouw, dan man sutuman, dan de sutu wagi banti bolo, ala so tu pe sani na brokopondo na fade kain langa tabi kipasi na ni foto ya. Aso, je ziet ding, of tenminste je de verschillende zijn die Ecuador de roofovervallen. Telesuur verhoog in prijzen en dan gedeeltelijk bijna Iwantaki. Theo Belgua die gisela telesuur nummer dan je pai gewoon a koers die e hanteer no nya konde usaptaki a regering be lukwan fasi dat telesuur no verhoog de prijzen ving, maar laat zoals ja staken van bond die even net agi no, maar een bedrijf akadai zo, een bedrijf daar ik moet daar je begrijpt, dus dat is een punt. Natuurlijk internetprijzen mino denk je dat die verhoogd, maar Theo bel bijvoorbeeld gewoon die Giselle nummer, dan je pay gewoon aan normaal money zijn moet pay. O ding of if ding internetprijzen stijgt, dat is niet zo duidelijk. Dat u moet zien. En natuurlijk we willen wat zeggen voor een protest. Mitaki kaba oluku a contour van president, maar ook toe oluku a protest die vinden plaats aan Nederland. Ja, allerlei dingen doe je en soms vraag je je af wat mensen precies willen dat je aan bereikt. En een bepaalde zijn die doen. Isabi, soms ik kan actie aandacht. Isabi, die wan sani. Maar soms aandacht die je wan actie. Je maakt je naar juist of als. Ik probeer even voor Luko voor mij kon door Amasaro nou te Hoogaard. Als het niet lukt, dan laten we het. Maar graag hoe bewant dat kan gaan hoogie. Luko. Nee. Ik probeer het te gaan lezen. Hoe de 7 minuten voor 1:30. 7 voor 1:30. Ainiki in taki tapa 99.7. Ja. Nee, kan je maar de bezig je. Want mina ik kon door 7. De Juliana Spetsjuru. Ja, toch. Nog een keer.
Oké, nee. Dat we liever fusade, u probeer zeker die lezen en wij kon door dus dan. Oliba man, fusade. Oké, goed. Dan wil ik denk dat Toris aan dit taboe schema ja zo. Bericht u gewoon tapa 8788547. 8788547. Ai. Een politieke partij NOP, een partij die gewoon samenwerking aan een ABOP inderdaad, Tjoma Hugo, Gomitja verkiezing voor 25 mei. Maar die hebben interne strubbelingen. En Miwani hebben overdescend. Dus ik weet niet allemaal hoe het eraan toe gaat. Maar go vanuit dat die partij hebben invasie. Voor Woko, voor Libi, voor Taki, voor Dailon, voor Fademai Dusani, de map de statuten. Isabi. Maar wasan die de algemeen, nadat die umetaki aan jou sevi, kengi paki sei. Ja, en me vind het altijd jammer. En als je ziet de verschillende partijen ontstaan, hè. Allee, je omelezi, we kutu va de kaing. Partijen voeren niet sana. En mi beta ken wa lazy ya so kata ki te iluku. Bijna, man, gino partij ongelijk te de ma etaki aba ontwikkeling fusana konde. Akang, taki omesma di etaki partij furutum siakata ki jabileti. Easy. En zeker wansan die we zien ataki. At the end, maar voor de partij bijna de mij daar bakako kwanga de sevi. En precies daar, a kiezersvolk, ik kies een gevoel, ik na misbruik a politiek, wan misbruik ding. Isabi. Natuurlijk vi, man ta wan pesi. Man fene is even terug. Hij niet staat de mij doen. Hij niet staat in mij denken. Dat begrijp ik. Je begrijpt dat je inderdaad dat kan. Dat je verlaat zo'n politiek huis. Maar een lang op een partij is een probleem. En hoe zijn de afgelopen tijden? Bijna einde de afgelopen kotaki 10 tot 15. 10 tot 15 jaar. Was een partij die opoyaite die ikataki jamman. Die de man op pokon de man breken door direct. Nee, dat hebben we niet gezien. Unosheng. Alleen de partij bijna. No. Ik koop dat regering of de partijen die kiezen zetel. No. Na partijen die de omelang akba. Volgens mij een mooie jonge partij die moet ABOP zijn. Heb ik dat goed? Of Pertje, ja? Nee. Maar die Pertje, ja. Nee, maar belangrijk is go aba partijen die een aantal tinkaba. Isabi, een aantal tinkaba. En ik denk dat is zo duidelijk taki. Er zijn grote lijnen die zijn uitgezet. En ja konde yakaba. Mika begrijp kan de man die ik van mij taki komen toe voor de partij. Maar je wil nog in die politiek zitten. Dan bijna nou voor de euro of zo in zoeken. Maar het is nog niet bewezen taki sanang a kiezersvolk. Bijna meer want taki wanneer de nieuw denken de zogenaamde nieuw denken die de politieke partij propageert taki de maiko. Maar atobi ede. En we want concentreren met tapu atobi. Fawaka atobi constant binnen organisaties per statuten de duidelijk. Pe allemaal sabi fasa nin hoor. Pe allemaal sabi
zijn de doelstellingen van organisatie of politieke partij. Dan hoe komt het dat die momenten het door dat de man hij verstaan is even dan taman nai holing na partijstatuten en dan asani constant we doen rechter berechter moet doe uitspraak of berechter moet ko in en nu een zaak per meer vindt dat zaken zijn duidelijk. Je mag denken, voorzitter, Isabi, maar natuurlijk heb je een structuur binnen een partij. Maar soms heb je het gevoel, zeker in bepaalde partijen, ik weet niet, kan je omdat de partijen nog bigitum zien, qua achterban, dan natuurlijk, dan minosabi in hoeverre de man betrekt structuren eigenlijk. Maar ja, als je vast statuut via dat is zo dat in dus en de structuren de werkelijk. Want dat heb staan die de miwan ja dat heb staan niet bijvoorbeeld te politieke partijen. De partijen zijn niet zodanig dat je bijna naar televisie sama. De partijen zijn niet zodanig dat je acties even apart aan structuren. De zijn niet zodanig dat je natuurlijk daarvoor zitten voelen heer en meester. Ik begrijp. Maar dan nog, we vinden dat je democratie moet libi. Omdat bepaalde sani een bien effect committee afvolgt. En minosan voor politiek Suriname realiseert dat hij een zwaar asana samenleving dit op politiek. Je wordt teleurgesteld op politiek. Zijde, dan anabi minabi over uitvoering voor sanjete dat je want daar pisi. Belofte die je binnen een politieke arena en kan die na of alla die soort zaken. Maar ik wil vertrouwen die politici moet vinden naar volk dat die egolatie door. Vario kan je asabina bioteka a swift teki mentaliteit soms. Omdat die no man knop de maar altijd vast aan. Hoe denk je die amabi, hoe een bepaalde ideologie. En ook toe, denk je die altijd zolang we go op een politieke partij. Dat je duidelijk de mij dat je maar man nee, ja go suku. Isabi. Dat je maar voor NOP. NOP kennen we niet als grote partij. Sowieso dat kunnen we gewoon zeggen. En dan gaan we een partij, een piki partij. Maar de mij go samenwerkingsvormen aan grote politieke partijen. En dat je dus aan duidelijk toch. Zij kopasa. En je kan naar voorzitter hoe vinden yang. De partij nog vinden. Of achterban nog vinden. Of samenwerking. Sabi waar op aan die gestoeld. Dus dan naar de verschillende kritieken die je kiest. En natuurlijk, er is aan je kwado zo, ik heb vaak kwado ja, de man holy verkiezen, de man zetten, maar zijn claimants af. Dan vraag je jezelf af, wat is gebeurd? Oké, de man legt uit, communicatie nog bij de, maar waarom niet? Want je bedoelt, je gewoon samenwerken één naar een partij. Na, een partij tampo na samenwerken baka. Een partij doet een aantal voordrachten, even voordrachten mukong. Isabi. Maar inderdaad, daar zijn je een soort solo-actie.
sang a mude en dat is een effect op samenleving. Je lukt taki, maar inderdaad, de man ja long op een partij na de eigen denk je vandaar dat met dat je lukt ook toe de afgelopen jaren. De nieuwe politieke partijen que van mij singi de mij taki om en disi dat die taki nieuw denki nee, nee si de nieuw denki want telkens weer naar de semsa je komt terug. A wan trouwen voor elkaar. A gelegenheid die de man gieden zeven of de man naar man verder de zeven. Dan vraag je jezelf af, ik heb volk taki. Inderdaad naar de man die het taki aba nieuwe politiek voering. Na de man die omatje sani. Dus daarom ik de man begrijp wan lazy. Dat ik vandaar dat toch deze man abi wisi vanafa. De abi bibi aan de gevestigde politieke partijen. De nieuwe politieke partijen die singi omesani aan een nieuwe leider zogenaamd kan je opokong taki de ma binyu tarichte. De man en man vinden vertrouwen voor een samenleving. Omdat dat vertrouwen onderling de hoe la de pare. Look wat de man voor proa la de boy aan de dames die be positioneer deze even een nieuwe leiders ja. Hoe zie je me wantrouwen ontstaan? Aden sevi. Je begrijpt. En dat je noemt, denk je dat je afvolgt. Ja. O abi bibiao. Uzi, ja, verkiezen die bij kooi. Ja, la des maike maisha neus. Vade kain. Aboy je protesteerde. Ibi vade kain. Langamang. Verkiezen en versie. Biabi de maike jou. Weet je. Maar alla de maar smelter gwelek ijs. Alla de maar smelter gwelek ijs. En de mij op een partij, daar mij haar ik moppen uit de partij, omdat de maneuvering, omdat de nieuwsen niet in één richting zijn. En precies daar a samenleving eluku. We natuurlijk was aan die wankel, was aan die no stevig. Je maar abi vertrouwen heen. Dan kunnen die mannen zoveel prediken. Dat je inderdaad toen ken je politiek voering of hoe oude politiek het doet zo aan zo men maar de mannen lukken de handelingen voor den die de pleeg. De mannen lukken gedrag die de sooi na asana gemeenschap. Die mensen zien geen nieuwe dingen daar. Die mensen zien geen nieuwe dingen. Vandaar dat vertrouwen ook toe. De zogenaamde nieuwe politieke leiders. De man maar winnen. En we nog denken de maar winnen in de komende 10 tot 15 jaar. Mino denki. Mine dat oude politiek doet alla sambu. Natuurlijk veranderen moet kwijt. Je gaat moeten doorschuiven met de ontwikkelingen die plaatsvinden, zeker op wereldniveau. Ja, maar je gaat ook moeten bewegen aan de verlangens voor een samenleving. En mitaki a battle tussen ikakaya oude politiek en deze man die etaki ze willen komen met een nieuwe politiek. Ik denk dat ze een betere huiswerk moeten maken. Fossi de maar overtuigd als aan een gemeenschap die jij niet aan zo. Omdat de man abitumsi voor wantrouwen, trema is het wanzanko. De man fito de CV. En de man is zo ja kracht en daadkracht al zodanig ook toe. Dus dat zijn allemaal dingen die emeketaki inomang abi avito en ja zogenaamde nieuwe politieke voeringszang de man tjaikom. En at the end is het dat de man abi voedaigo terug naar de man en niet aan gevestigde orde. Oesheng. Om een partij op ja, maar uiteindelijk per mij die pigo vasi, maar die pigo vasi.
ade ouro man. Ina koni ving iwanip sador en precies ape a samenleving abi moeite aanging. Want dan wordt het gezien als you opoi partij, you go suku fufenizani en punt, klaar. En dat hebben we gezien de afgelopen tijden. En niet aan politiek voering als aan Kondea. En inderdaad, hij wijst erop dat hij allemaal niet op een politieke partij voor zogenaamd idee voorzitter. En natuurlijk, kijk, voorzitter, ga je aan tafel zitten. Kan de man dat je nou man, zou een team flexie man. Oké, ja man, oké, nou hoor we aan Wisva, kan je nog haal zitten of zo, maar hoor we aan dat je defi. Precies zo politiek voerende. Precies zo de man die e bali van nieuwe politiek. Na precies zo den de. En ja, zo kind taki wek taki. Une, kibi niks. Ja toch? De man elon op een partij. Maar ano de nodig te lukwai. Ano de nodig. En bijna meer want taki sana konde asana natie, asana samenleving. Als we kijken naar 2015, of 2020, dat de man schoof de nieuwe politiek, zogenaamde nieuwe politiek weg. De man schoof de man helemaal weg. Hallo? Middag. Nogmaals? Kunt u na 3 uur bellen? Dan kunnen we even praten. Yes. Ja, bel me na 3 uur, dan kunnen we praten. Ah, bon. Ik denk aan taco. Die gaan we die bespreken, want dat is Isabi, dus dat hij lukt de verkiezingsuitslagen voor de afgelopen tijd. Dan bijna je want dat je de mataki, hou ermee op. Natuurlijk, ik kwam nog aan democratisch recht, de vrij voor op een politieke partij. Maar als ik heb dat sana, kon je nog kabagi nieuwe politiek voeren, ik heb de mij tjaien kon. Isabi, de zo zeker dat je voor de sommige gevestigde partijen die deed. Je lukt de partijideologie, je moet zo vinden waar je niet. Je begrijpt? Je moet zo vinden waar je niet. Dan is het inderdaad onnodig voor we zadel dus maar op aan een nieuwe politieke partij. Because je ziet van verkiezen van we go ten, we jumbo ten, ja. Tefu kaba 20, 23, 24, la je ziet politieke partij, je ziet mijn man je ton voorzitter en ja konde ja. Dan gaan we met man. Maar die luku, inderdaad, als een samenleving zit echt niet daarop te wachten. Dat hebben we gezien met taki op basis van de afgelopen verkiezingsuitslagen. Je kiest aan alle nieuwe politieke partijen die komen. Nou, voor deze taki de maya, oké, de maya kon ja man. De man kon 3 zetelen geloven, bibi jij niet de maya ideologie. Nee, dat hebben we niet gezien. Ja, natuurlijk heb je mannen die zeggen van, we moeten ergens beginnen bij die dan die dat je nou in bigia we zien of in een zetel die maar over 10, 15 jaar nou. En dat zeg ik heb niet het geloof dat die de gevestigde partijen, nieuwe politieke partijen, om een duwde man voor een troon. Daar heb ik geen geloof in. Gelet op afasi van de zogenaamde nieuwe leiders, dan merk je niet een verschil of je dat ja man, deze jongens inderdaad de maar epak zijn niet anders aan. Alles gaat precies hetzelfde. Bijna ik had dat. Nee, maar ik begin. Dan neem ik ook aan de CV. Dan vertrouwen aan de. Dan communicatie aan de. Zijn allemaal dingen die soms weer goed doen. En dan soms weer goed doen. En niet de gevestigde partijen. Dus ik denk. Ik heb van taki kabataki. Mino denki aan kaba. De nieuwe politieke partijen. En dan heb je allerlei zaken die
ik kon aan het rollen. Luku van HVB. Ja, HVB, ja, voor de nieuwe politieke partij. Nee, kwaliteit sapun besaka woko te sapun go bakano. Dus, ni aan alle lozen met akina glashelder me gie kintaki we gie. En dan heb je alle dit partijen die op een compro om even de man die bekon aan je vorige verkiezing. Waar kan je streven dit toe. You know, sabi, per de man go vandaag aan de dag. If de bestaat, luko maar je neus. Als man het aan ja, als man doet no. Is dat vast bij bestaat. Het is een partij, sorry. Weet je. Dus, ik denk dat Suriname, Sadetonia, de Tontaki, ze hebben veel meer aan de gevestigde partijen dan de nieuwe partij. Sang Edipicon. 15 minuten voor 2 uur nog steeds Kinta en Abakile. Live op je radio 97. 99.7. En dat we kiezen bezoek voor een vice-president van Guyana. Dat na massa Barat Jack Deo. Man si na Oruman. Na Linga in Guyana. Ja. En dan mag ik gewoon een delegatie. Mino sa voor de man door kabatide. Ja. Voetje een tweedaagse bezoek. Asana kone. En dat ik kon allemaal door een bezoek die wie president. En een delegatie beetje eerder. Go naar Georgetown. En dat was eind augustus, als ik het goed heb. Zo'n maand terug. Ja. En Jack Deona en Abchiman, omdat maar bij de staatshoofd ook te Guyana en one thing. En natuurlijk, de man komen of fini Toli zijn de man zetten uit en die grote lijnen die de bezoek bij Guyana. Dus op dat sorry, op basis voor ook de toepresidenten potidati de mataki aba boki di mukon de mataki aba woko van gas olie ala de zande en ik vind het goed maar dat kijk als konde abundati iabi sani ika woko i rijkdom maar als evi abi wan buurland en u stampu bijna, ik had dat tegenover dezelfde uitdagingen. Zeker tapapisi voor gas. Dan denk ik dat ik abong voor kengi pakise. Natuurlijk een luku aan den voorwaarden zou we woken. Want ik heb maar dat ik we woken qua gas. Van we woken qua gas. Eh? Teremang zitten we haven kom. Pia haven ook kon. Dus sanganamo wege la de sande luku. Strategisch un luku asani. Ja. Wanga Guyana o ontwikkelen a gas. Van gas o waka. Pia gaslijn o waka. Ala de sande de president belegde sande uit de Nationale Assemblée. Mi we breedte aan de vragen die Gregory Rusland stelt. Omdat soms we moet weke te bayanga wasama unoma poli one day, unoma abi tobi one day. Isabi soms te yanga baya fiye baya te da kande ibe lenye wasani ma ukwali. Ya bia sani fan odu ine sa fa fi belen te ke sani. Omdat ukwali tapa moment dat akwali bereiken in hoogste punt. Dan je ma belen taki amati de chaimi kanka kongi mie. Isabi ma bel su kwa kanka, maar abia kanka fa do odu. Je begrijpt. Dus, een holy rekening aan de sande. Even bijvoorbeeld Guyana en Sana, ook gaan samen. Verhalen in Owaka. A Guyana abi, ala de kalang enyana. Dus, dat zijn wel goede zaken die goed besproken moeten worden. Natuurlijk, precies, ik heb we denken zoals Guyana, ik denk je toe. Je voelt me toch? Dus maar die samenwerking, het is goed. Even utuman man ontwikkel asani. Even utuman maar zetten kon. Want bijvoorbeeld de mij een gasbon voor gebruik West Suriname project. Daarmee kan je goedkope energie onder andere. Ik kan weg op. De man denk ik dat je ook toe de man kan liever go door naar vakantie. Ook toen maar denki
Fa, Kawoko samen, Gomiti Brazilië. Dus dat zijn allemaal mooie dingen. Maar ook toe, Umeluku, Potjasan tegen Tase. Voor Lukutaki, wat voor effecten kan het hebben? En van we positioneren hoe ze even eindja hier aan ja zo. Maar de mij kon, de maus don taki, pe ook toe. Natuurlijk, vooral ik is altijd die olie en gas zijn die belangrijke zaken die Sananga Guyana Lukunono, minister David, os don aan ook toe Silvano Chona Hinga, maar dat naar voor ruimtelijke ordening en milieu, je weet de milieuaspecten sowieso op je la desande. En daar moet je goed naar gaan kijken. Ik weet niet wat de milieuwetten zijn van Guyana, de co-overeen aan de milieuwetten Asana. Dus dat zijn allemaal zaken die moet ik meten we samen tap de gebieden ja. Ja? En natuurlijk qua aardolie of olie, olie Sana heeft een aantal stappen voor Guyana. Isabi Choube Arki, ex-directeur voor Staatsolie, maar bij leg uit ook toe te de Mangwa Guyana. Dat de maar de man want toe instructies zelf CV. Bijvoorbeeld die president voor Begwanda. Dan hij niet zo'n talkshow ik doe voor mij. Want Guyana presentator bij Guyanese regering eigenlijk van langs. Taki de man moele man voor sana. Terwijl sana kon dan iba want toe aantal man die bij de Amerika want daar had je een soort van gas- en olieconferentie in Houston, Amerika. Dat de man bij Gwanda en amati bij bon, per mij vind ik de man kan leli man voor sana voor poe meer uit dat oliefding. Want Suriname de een aantal stappen voor Guyana. Maar ook toe lukken Guyana jouw versie go aba praktijk. Ja? Dus dat zou je ook kunnen leren dat je zegt, dat is niet die Guyana et toekanga jij praktijk. Weet je? En die dingen zijn wel goede zaken die im teken mee dat je jij praktijk al bij een stap voor, maar je met je praktijk het maar dat je theorie en praktijk aan HCF. Je begrijpt? Dus wij vinden het goed dat je een nieuwe samenwerking aan Guyana de dat juichen we toe. Utaki kabataki voor de toekomst, maar ontwikkelen wansani die moet jij voordelen die de konde, dan staan wij erachter. Maar natuurlijk, hoe moet ik alles aan mee dat je positioneren hoe ze even zodanig dat je bijna jij wambalitanga, maar dat je wie abi more voordeel nee. Is abi de Guyana man om jou. Maar laten we onszelf zo goed positioneren en laten we gebruik maken van de maitaki qua olie, wabi, zetten we een aantal stappen voor Guyana. En dan moet je gebruik maken voor alle dingen, nende, voor positioneren, is even meer beter in je samenwerking. Dus ik ga ervan uit dat ook toe, de maitaki is aan de mee, en de taki zo, voor verbeteren uw positie, want impact tot de, sowieso. Isabi. Allee, je van de man etaki voor a vliegveld voor een keer de man. Ze te komen mooi fasi want een operatie aan la descende. En dan kan je ook ruimte bieden aan Guyana. Even op een landje sakade. De man ik richting Abagua Guyana. Ik weet niet van ligging de allemaal. Weet je. Dus zijn zaken die kan maken sanang vinden meer en niet los voor olie en sanimoni. Gasmoney bijvoorbeeld, om het zo te zeggen. Dat je veel meer qua effect die uit tapa economie. Dat je hier veel meer daaruit haalt. Maar laten we kijken. Zijn allemaal dingen Sania Switchai belangrijk. Guyanese vicepresident. Awi Konde. En de man Otaki Monfarwe. Want ook toen de man bereiden voor COP 26. En dat nou een klimaatconferentie die Oholi in november, als ik het goed heb. En dat die moet in de PC in Schotland. Ja, per de man Otaki Aba Milieuzaken. En Sananga Guyana
gezamenlijk de man bereiden voor een conferentie. Ja, zo. En dat vinden we goed. Ik heb fout dat ik even toekonde man team op, hoe man trek op. En hoe man zo goed dat je positioneren zijn veel beter. Eina regio, eina gewoon tapu. Dan we komen goed eruit. Maar natuurlijk, je hebt het dat je bagage samenwerken, ja, mooi, maar de man teke tigri aan ala de sande. Dat is natuurlijk een issue. Een issue. Hoe ben jouw president daarover? Dat je nou focus doen naar verdiepen voor a samenwerking. Dus, ik denk dat je we begrijpen dat hij te iwani bayanga wansama dan kan dia na direct you otaki abading Quincy die abe Quincy you of de ping die ai do you maar kan de te uitaki desande ook toe muko aan de orde. En voorlopig gezamenlijk inderdaad van verlossing op. Natuurlijk, ja, die internationale grenscommissie aan ala de zande die moet bekijken de zande en als we het overlaten daar en of de toekomst osdong taki atolide dan zien we dat wel, maar ik denk dat focus de meer naar samenwerking dan voor bespreek een stuk voor Tigri. Ik denk niet dat er zoveel haast is voor taki atoli voor Tigri. Natuurlijk de mataki Guyana bezetting, dus amandi ben meke haast na Sana Konde. Ben meke haast daarover. Goed, dan bericht u op 8788547. 4 minuten voor 2 uur. Corona, COVID. Awantaki di na aweli. Saide. Omdat we sisang emichu ainya konde ya. Dan imofu na iweli fu etaki a corona taki. Tutu, ya iweli fu taki. Ya biso sama die fuka. Ya biso sama di hecht nog steeds waarde aan de fake berichten. Maar ik denk dat zoetjes aan at het doorvoer teke asania zo super serieus. Want uiteindelijk mitake ome lazy akaba. Yokai samaugine. Maar uyaki taki aso fi follow hubung zeker en tolia. Dan vanaf bigi we opo yu ein we so yu onbelangrijke de voor teke de juiste informatie. En dan let je de data koya de taki. De ne konfu doengi yu. Maar de konfu informeer je zodat hij begrijpt en alles daaromheen. De zoeken voor taigi je ook toe. Voor iemand begrijpt zijn noodzaak. Dat hij na saija defanodu. Saija defanodu. Even na voor tekia spoiti of voor bescherming van je taking. Maar de konfu zo je na noodzaak. Maar niet alleen een noodzaak, maar ook toe en je gewoon tapu sawe libi de ontwikkeling die vindt plaats. Utaki kaba, duengi, akantaki, duengi na ujeni, maar akantaki duengi ujeni. Want we zien die trend al, ja, die bepaalde konde die, de mij verplicht bepaalde groepen. En daar konde weer niet. Maar bijna je taki nou een indirecte verplichting. Je mag niet daar gaan zitten if je nog gevaccineerd. Je mag kom makkelijk aan een corona-app. Let je telefoon maar zo. Taki de gevaccineerd. Dus. Alla desande langzamerhand. Bijna je want dat je nou een indirecte verplichting.
En dat is overal in Sanang. Ik vind, we zijn vrij. Natuurlijk, je hebt bepaalde bedrijven die maar even dat je gelet op gezondheid toestand. Dan, de man verplicht medewerkers of zo. Maar als je even volgt aan nieuws dat je ziet dat in Amerika, dan de president van Amerika, maar Joe Biden, dan een man taki duidelijk kaba, dat je alla de land die man abi fu verzekerden teno demo. Alla verzeker. Vaccineer deze. Je begrijpt? Dat is een duidelijk voorbeeld. Meneer taki asana, overheid doet dat. Maar meer zo je. En even bijvoorbeeld de mijn actie dat die voeding land die man je ook de dan jullie owangwai niet de man kon dat sowieso voor jullie eisen natuurlijk kan alles maar ik ga buitenland easy maar los voor buitenland als je van taki dan heb je straks weer in het land petama etaki van je ja bepaalde pesika taki dan maar actie vaccineren maar COVID-kandidaat terzijde. Maar ik wil gewoon a bescherming die je zeven. A je heb je zeven, want we zien het was inderdaad niet zo erg. Is de om besmetting ook is 300 zoveel heb ik dat goed? Straks aantal, laten we even kijken. Om besmetting ook is de. Is de na deze maar de. Ja toch? En 497 positief getest. 5 barkie eigenlijk ook gerust. Dat is toch niet normaal? En mi beleggers aan de uitkabbat dat je even alla die kies bij kans gemiddeld voor barkies man. En toen ga je nu aan naar 16 barkie en voor de 16 barkie de laten we gewoon nemen dat je barkie moet gaan ize. P op die ding. P. Je begrijpt, als situatie die u kan kiezen, je begrijpt. Maar de man taki even, ik denk aan vaccinatie kan holi stabiel. Tuurlijk, je ziet je besmet, je kiezen. Maar als kan holi stabiel, dan denk je dat je dat je kiezen gitu. Maar even, we fikken niet zo. En we go aftaboe de verschillende fake news en allerlei sanidi. De mij qua versidang. Denk ik dat kan je wat begrijpen zijn. Look, waarom je dat nu een kop voor de ware tijd die de etaki COVID-19 krijgt voet aan de grond in boven Suriname. Het is niet goed te noemen toch? Natuurlijk wat je zorg aan je achterland kabasang. Bijna unoman de zeker vind. De do ala de moeite. Je know man kies maar voor medische zending. De ook de doe de best. Voor bied a zorg ik heb aan moeder. Maar doe wie toe toch? En dat je me lezen dat wat neemt het van je weg voor FIV siki yabi klachten voor go swap da isabi if je de positief of je de positief daarmee je jepi zevi 1 wat belangrijk want je zevi je jepi voor sabi dat je oh no mi kisha corona Davy tawan vast dat je de moet jij guardata de moet holy you de moet weet ik veel de isabi maar ook toe voor bescherm desma om je heen. Want if je no sabi je go vanuit dat je no na corona me abida ijape mo kisa nga ala sama ikonde lugu ide studio nga ye oh ai koso tena sani na fu ko tu na idwange so ma ye pa ja corona terwijl je abi corona isi dus u met que sen fu nya wisi mi se fi no sabi sana sande bedoel fi abi de klachten ek sade taki dan i moet ik jou kasi fu go swap fu sabi
Even no kisje da, dit aki na gewoon griepie kisje of usandai idefi. Isabi. Maar if kisje toe a belangrijk vie, sabi tenminste via bi de klachten go swap, dan je beschermie, omgeving je beschermie familie ook toe. Want dan let je van de tijd dat je akantaki jutanga. Ana odu senya ngai kan de jape koso te na sani. Ma na la jape ma atasa ma dio besmet no. Ou deke jou su of au guadata. Weet je guadata? Awang. Ma odai kombaka da chatu. Ma duvu di adai kombaka sefi ma a klachte di aka dia te eteno. Ik ga maar itaki ai longe, ai shwaki ala sanya idwangai. Dus vandaar dat die beroepen doen nog steeds. Anga party jij party ja, bikava a razendsnel jij go, omdat hij in holi in beregen. Dan maak je 500 besmettingen. Ook dat je voor de 5 barkjes maar de. Nee 50 venen voor party door. En toen dat je tama. Na 50 maal oming. Kote ik gemiddeld 5 baka. Na minimaal 250 sma. Die ik kon erbij. Kote ik 50 voor deze maar die besmet 5 sma baka. Fossi. Jongen. Want dat want ik. Asani de manoman controle mooi. Ik van man beter dat we trace. Yang sama be miti. Ah la de sandi. Dat ja de moto. Ja de mo save. Service no demo dat want dat a hi sani panyate tja de fonyon. Dus laten we wel rekening daarmee houden. En we doen beroep. Wegi sevi luku, wegi go, wegi kom. You see? En probeer voor goed ik spoiti. Bescherm je sevi. Daarna eerste one. Ja, maar bescherm ook toe. Ding. Zamadi Jaise. 6 na 2 uur. President Chan Santoki amade terug. Hij die konde. Pade ke presidenti van konde. Dan a president Gwe. Agwe. Jago. Achai bezoek naar premier de Taki. Ondertekening voor Komakandi VNDPSI. Uit Awo Komakandi de. Dan JP zeggen toe. Onder andere Tiago Abba beschermingsmiddelen. Of vinden de JP de uit Nederland. Ook toe bijstand. Na voor justitie. Isabi. Dan descende onder andere dit toe. En inderdaad, na relatie tussen Sanang en Nederland zeker op politiek niveau, dan pe abegwaini eskas dan ono da de wan tapa fire baka e kuku juju. O breiti dat je als consovara en dan liet je samen met vorige week. Ibi samenwerking sansanang o go aan anga ibi konde anya gon tapu ya da utenki taki lespeki gi unsevi mu voer naar boven toon aini zo aan samenwerking.
En hoe ja president takken toe? En maar men kent duidelijk aan Nederland. Taki a samenwerking, moet doen aan samenwerking. Die les peki o de giwisevi. En die moet leveren wederzijdse voordelen op. Betake ya tu, no aiki konde. Wisi va de ma agudu konde of usama. No aiki konde eko duan san sonde dat wa belang. Voor de erbij. Ja, maar bij de belang. Maar natuurlijk, en samenwerking. Je lukt sana belang voor je, je ook samen aan. Sana belang met je, maar je ook samen aan je. Isi, en meteen dat je positionering voor de gang konde en je gewoon taputo. De man na je wani gifutu taki. Bijvoorbeeld, ik van Europa Japan. Dan de man gifutu taki China. En daar hier Caribisch gebied lonto. China na wereldmacht. China zegt no one de man edai ik Europa daar hier Caribisch gebied lonto. Amerika no one dat toe. Dus daar zo is dat die als strijd de altijd op de mij abi belangen. Isi, maar na you moment luku faego omanga dati. Natuurlijk ik konde nooit ube de voorstander van voor knijpie i vast aan wankonde namo. Vanaf dat doet dat kijk, wanga Nederland, abiwang moederland, kolonie band, dat ja wang, maar ook toe den saneman, sa Libianda een grote getallen. En make een band voor sana aan Nederland, de more speciaal dan Ibita kon ja gewoon tapubaka. Je begrijpt? Lukuva, we taki de ganse maar voor komen tot Afrika, maar a band aan Afrika. Ah, dit is ook een band die we hebben aan Nederland. Easy. Maar dan, zo kan je doorgaan. Maar hoe breed die taki a relatie die bij jij niet is, dat die a komoto kopoti afaya tapu nono en ai kuku ai wang en dat we met elkaar samen kunnen werken naar de toekomst voor zijn konde. Isabi dat pedema abi expertise dat de man ondersteunt aan en daarbij ja voor tja konde kon tot ontwikkelen. En natuurlijk heb je de protesten die bede jegens a president die agwape zeker na Anton de Kom-lezing. Ik ga eerlijk zeggen, meer mijn verschillende zijn dan a president en a juiste persoon voor bij na Anton de Kom-lezing. Ik ga eerlijk zeggen, ik weet niet op grond waarvan de man taki dati allemaal. Maar mi vind taki a protestdemonstratie. Mi begrijp ook toe allemaal waar op a de gestoel. Gisang desma protesteer precies. Protesteren ze taki sana no muoko aan Holland. Protesteren ze dat die Santoki, de president aan de regering, nee bieden de ruimte voor Abi goed contact een of mogelijkheden commissies aan konde. Protesteren ze dat die
Chan if naidai akonde pede combatei beri eke vamude. Dus min ook bij voesta alleen. Sa protest bij abi natuurlijk. Dus maar de biedt een petitie aan. Maar minobe abiwang duidelijke houvast en in de protestdemonstratie. En natuurlijk, wanneer je alleen een sanju ziet op social, dan vraag je jezelf af, fusang ang gisang desma kai abita de zo fu protesteer tap zo aanwijzen. Minengi abiobung ik geef a president etaki abawan diaspora beleid. Je begrijpt. En dat inderdaad denk even naar organisatie of personen. Dat je via bijvoorbeeld, waar de man installeert ook toen aan Diaspora Instituut Nederland, als ik het goed heb. Dat je daar ruimte probeert te krijgen voor lever je bijdrage, je inbreng ter ontwikkeling van Kondea. Uno taki des maar de nabi zeggenschap ja. Dat kunnen we niet stellen. De nasana man en van genoeg in een soort bijdrage. Taman die jatrasi en liever. Het zij een familieverband. Het zij ook toe een economisch verband. Het zij een sociaal verband. Altijd de man op deze aanvade en liever de bijdrage. Vandaar dat met dat je van deze man begwapen go protesteert dat je ay moeilijk jufu chowani ko op bedrijf asanang. Ay moeilijk ju chowani bieden ondersteuning aan sociaal zwakkere asanang. A president we actie aandacht giso aan wet we actie aandacht giso aan mogelijkheid. Tenminste, desan de neem of net dat oké, dan protesteren of was het maar nee verstaan, want bijna dan gewoon Miesje que desma be wango ligei da penyo go ligei ne oké, a president contoreg watiko ben zo aan die actie watiko. Ik bedoel, laten we serieus zijn. Hij niet zou weten. Mitaki kaba ala desma naar buitenland, het zijn naar Nederland of hoe PDD dan ook ik is aan, maar misabi taki verschillende manieren die de liever de bijdrage naar Korea. Het zie je in die privéverband. Het zie je van taki kaba. Tamai abi een piki bedrijf ja. Tamang na sociale zwakkere die aan mij ondersteunen. En ja konde ja tamana. Ik heb je ziet tamang aan mij zijn kan de data zijn kongi bepaalde ziekenhuizen en alle deze. De mij liever de bijdrage en dan me vind dat de man mag abi wan sting. De man mag. De man abi recht voor abi wan sting wanneer we praten over dat ontwikkelen. Daarom ik Mine, vind een slechte zaak van a president taki aba diaspora en omemang nee abi bining. Maar ik denk dat ze president probeert te doen nadat je sani abi more structuur. Is abi natuurlijk no allemaal doen sani, maar inderdaad van sani mo abi more structuur. En voor bepaalde maluku van minister Koya we taki aba belasting hervormen en omemang de man. Inderdaad, nou fikare woken van mij kies 15, 16 doen zo euro. Bij wijze van praten hoor. Dan maar moet je zo voor koffende 18 doen zo voor 10 doen zo SRD van woken jou kondo. Dan kan je na zijn woken ja mij door Europa. Bij wijze van praten. Begrijp dat je maar nou kom maar. Even hoe zeker sani. Peke van de mij taki a diaspora instituut jape. Nee, allemaal we komen bij elkaar pe taki van een soort vorm, zijn regering kan betekenen, het zijn via wetgeving of modellen die kan zetten, Comité Europa die ook die voor uw bijdrage ook toe ter ontwikkeling van Condé. Dat tenminste meer structuur de eigen zaak. Isabi,
luku omeng data sana abianda data di sana e manke ya duna abia masana maar janda di abia kwaliteit en haar specialiteit wel. Hoe kunnen we regelen dat demande even naar regelmatige basis of naar bijstaan voor de collega's, ja zo, noem maar op. Maar die dingen moeten goed gestructureerd worden. Vandaar dat wat dat betreft, we tampo baka president, aan haar regering, aan haar beleid de. Dus daarom ik ook taki, dus maar, de vrij voor protesteren. Dat is geen probleem, maar hebben we meer aan die bali aan haar kossie, aan haar ligay? Of hebben we meer aan structurele zaken en duidelijke zaken? Hey president, die is na model jong, Juma, Abtataya, Isabi, we want kom bij een maar toe samen, dus aan of we want samen maar wetgeving, takanga Holland taki, hey, de maar Juma ruimte dat je dat die de als we woko, de belastingbetaler aan Holland, ja, uwani du mogi sanang. Maar bijvoorbeeld dat wetgeving voor Holland, ja, Juma ki. Ik begrijp, dat zijn duidelijke zaken die ook had ik hey, no, man. Ga bekijken op landenniveau. Natuurlijk, you know, man, we boeken niet de man wetgeving, maar per de man kan lukken wat ruimte, san kan doen, dat de man vinden meer ruimte voor, maar betekent wat san gizana, kode. Maar wij zijn niet zo, mij want dat ik blij, maar Mino vindt dat je een protest de bij Lego ergens. Isabi? Mine vindt dat je een protest de bij Lego ergens. Omdat vindt dat je goede bodem no beetje die zo'n protest. En je van mij beargumenteer. Ik zou indien protesten ben dit dan zou ik meer duidelijke aandachtspunten willen brengen onder de aandacht van president. Die amam teken mee het zijn na tafape de mans doen dat je aan Nederland voor luku bepaalde mogelijkheden. En ja kon ja wij zijn hier ja en aantal zaken die duidelijk waarmee de regering de bezig. De minister voor Financiën bij de heer zo vrijdag die legt hoe uit dat je kleine stappen in een keer vooruit. Natuurlijk aan hervorming, aan de herschikking voor de schulden. Dat ik die allemaal wat ademruimte aanstaan voor een aantal zani. Wij wachten zo'n beetje af naar een goedkeuring aan een vakbondswijze. Voor extra ondersteuning, zeg maar, overbrugging. Gomiti 2022 thema structuur ik van minister Sevitaki. Dus en daar dan je lolo aan vasie. En we zijn allemaal getuigen daarvan toch? Hoe man taki de maya zo teke wan konde abape. Hey de man ben bigi lolo direct. Ja man taki dat maar. Ja, maar ik kan de zaken bij hem stellen op orde. En natuurlijk, dat neemt veel tijd. Ik hoef wel dat je bij herschikking voor de schulden ja zo. Ik hoef aan te kijken dat je nou, jij paai de mamo, maar ja, voor gos don't ik aan de man en de man go akkoord aan jou. Ik abi voor Paris Club, wat aantal konde die de vertegenwoordig. De man die go akkoord kaba. De aannemers als aan, go akkoord. Je hebt nog China en India, als ik het goed heb, die moet Guide verklaren. De man wacht die daarop. En dan, tenminste, hoe kan je regering wat voldoende naar een stuk de. Dat je dat een belangrijke basis en inderdaad, dat bij de wafding zaken die regering zo, tenminste, toen de man bij niet oppositie, maar bij taki gos, don't taki no, maar pai de pai, man go taki aan de man go herschik des ani. Easy. En daarmee bied je jezelf meer ruimte, ademruimte. En dat zijn wel basiszaken, dat zijn wel, als je het bouwen osu, die zijn een fundament die je moet zeker voor mijn haliasitong. Daarom te man, etaki, als dat zo toe, taki sani, ja regering, betaki, de man no doe het, ja, die dat maar papa fi betaki op het een feidak. Nee, i fundament die ase kaite. Da ino man ki ama taki ya ine si feidak te, ja, die dat no.
Wachti me kama sitja fundament, me kama alias toch mooi, me kama sanya dak. Dat wordt aki. Maar zou je zien dat we te hebben herschikking voor de schulden. Dat we denken dat je een belangrijke zaak voor sitja fundament voor a bloeibakka voor a economie. En je gaat dat moeten doen. Dus Allah de tasa niet, is mooi en waar. Maar voor je nou herschikking schuld, voor dat je, oké. Je en papa na tigolo me abi voor pai, maar give me te tuyali. Dat we bigja pai man, maar me pai het een extra kolo erbij van tuyali die je wacht me. Maar dat we biggen zo, want me verwacht dat je niet 20 chawa, dan me vene more money, dan kan bigje pai. Isabi? Maar als de vorige regering no be eteke fudu, dat je denkt juist bij tang, de eteke money na ala man. On fa ya man, chai wa money kon you no. Ai on fa as sa dem staki pusu hasani, dus chai wa sa kon. I begrijp? Dat is ook bij leni money tegen maar de vigo leni money mo. En precies dat die in de plaats aan vorige regering, maar de mij zo. Tenminste dat je no, kogos doen dat je aan de man zo, de maar dat je die zin aan, hoe die zin aan fuka. Die zijn die zin aan de mogelijkheden op lange termijn zij kon die samenhang. Dus if je gimme zo, hoe kan ze zo, kan ze zo. En dat vinden we goed. Tenminste is het een fundament. En dat hebben we nodig. Vandaar dat mitaki. Temiluku de protesten. Angala de kosi. Angala de zan. Kijk, je bent vrij mitaki. Ja, zo toe de man je protesteren. Je bent altijd vrij om te protesteren. Daar komt niemand aan. Maar let je van mitaki in je programma. Ja, mina ook wat taki wansani. Ja, nooit die mino man beargumenteer. Je ziet. En natuurlijk, beargumenteren is mooi, maar logica moet je ook toe en zijn, want soms ik kan argumentatie ja zo die nog eens maar nee verstaan. Easy. Dus wij zouden veel meer daaraan hebben. Futaki ekefadesma ejadoro se de man is support sana konem takje op verschillende vlakken die de man is support sana konem daar zijn we blij mee. Ik kon me denken. Maar laat het zo zijn. Ik kan maar kon aan ding. Sade obstakels. Sade de fuka. Die de mij miti en ja ondersteunen die de wan bieden sana. Na wetgeving sani. Na sani die sana kon de bijvoorbeeld bij oma dat je aan Nederland. Sade probleem die de mij kiezen dat ik sana man. Van Nederland ik go omang ding. Luku wama beg you een mooi voorbeeld dat je de sana man, oké, de man make keuze, de man go voor 75 minuten, safuna zo to money, de man kies en nooit de man ook kiezen. Sana man springen daarin voor de kenki pakisje aan Nederland, dat je visie van Nederland. Na sana man, abtoli betaki zo, maar je nog de man doet voor de rechtmatig deel. Dat zijn die dingen, voor de zande, de laten we daarover protesteren bijvoorbeeld, of kan dan een woord protesteren, maar laten we aandacht van onze regering vragen wat uiteindelijk was aan en we leveren een bijdrage in je konde ja toe. Alla 10 euro die is in de kona, wan lolo je kololo in je economie. Dus we man taki de smatra zie na no een woord voor taki omdat kan ja maar als ma bien bordo. Nee, de sma bi recht. Dat daarover wij voor no een keer discussie. De ma bi recht ook te voor taki. Isabi. Want je voelt go teddy om en doen zo ekoanya konde ja via desma je jatrase die we betitelen ke diaspora dan ukataki taki wa mooi deel van economie en lolo dankzij aan money voor die idee pusukon. Je ziet dus dat we kunnen stellen dat je desma abi recht voor taki. Maar laten we kijken naar die serieuze zaken die EP zijn mij abi te maken ging. Met dat ik about zijn business kan die de mij wani ko oppo of die de mij wani do per bepaalde sani go stroef dan vanuit akone per de man de gestationeerd wat kan Suriname betekenen. Dus dat zijn die zaken, maar bijna en ja hier protest ik heb dergelijke dingen gemist. Meer gaan kosi gaan liggen gaan die ziet dat die ala zo toe. Nou, look nog, libide zande. En meke u focus, kogi de maar ruimte mitaki altijd ja. Ze zijn gekozen en ze zijn gekozen door een volk Fusana Konde. En meke de man doe de woko, meke de man kies de ruimte, ik ibi regering en ja Konde ja die kiezen ruimte.
En we kunnen man doe dit tori. Natuurlijk waar nodig kunnen we altijd iets zeggen en we gaan vanuit dat correctie mag komen daarop. Inderdaad, a binnen staat voor jou, de half 3 is aan konde. A binnen staat voor je. Minos abi fa verfraaien wat wabi van ondo, maar abi bumbu zeka. Efa wan piki di bego pelo lo adoti ubi otaki abi bumbu wasi van ondo. Beina so gansa ma bi otaki asani fu bosso en chaboso. Isi. A binnen staat voor no mooi. Ano tambung. Kemi ataki a mooi. Ano tambung sefi. So you ye passa a foto ye. Dan ai geye ke na mi no sabi pe muta ki ye passa. Gewoon doti ja stati gewoon fanya. Ah bon. Lugu waterkant fesi de mate kan want to blok si don poti de sana a dul sevi. Sa wani do de sevi. Sa u paki se sevi. Pesi pe de smamu waka. Tegels no de boon tegels boko te luku waterkant de pasana a pisi fu KFC kwa fesi de ke gwa yo de Breestraat. Het kan niet hier waterkant na pisi fu ha je de fris de boko gewoon boko tegel fa taigi mi ai ni wan foto pe o me gope ye taki na centrum jape. Nee, tamu ani aantrekkelijk dali voor mi koiri gwa mall ja. Je begrijpt? Maar binnen stad pe anawisi so tu tourist ko yo wani namo fugo lukwa benestat fi gwa wan foto ne ino gona benestat da be na ino gona foto so tu bulu lonto in isi kia dano pasa ayati I begrijpt toch dus ik vind dat inderdaad ik heb van de man taki ja Olesia bericht pe Konrad Essa die kito voor leuke story taki dat die demande in een werkgroep voor Lukwa binnenstad. Wat a binnenstad nice mooi eruit. Kita kan bagri hallo. Ja, rustig. Maar voor zang. Maar no me man, doa san de no me. Nee, maar dat is aan de dang. Alla sama u bel voor kan je nummer niet uitzenden toch. maar dat is aan de even. Ik begrijp maar. Ai, dus a binnenstad kita ke hallo. Coaches, ang asma we taki. Ai go me ke moiti. Foi atoli fu ater kansa e taki ape frappe KFC jape. Bagili asanya tana ana omasande de mabe pu de albina wagina ape taki de mabe seka la ape no man. Wankan tingi wata isho na hi pisi de man. Precies dat mi wan konta pa tolide. Dus de man pu de man betaki mi se fa sa du de boy. De man betaki de biblioteca la hi pisi de ja, maar we zijn bijna meer van dat toe jali verder roede. No bijna wa hi na bijna toe jali no. Ai go kano. Ja, dus toe jali mi denki ja. Sare ma beta kirani wo yo be rino fer komu ya la pe do sete kon adaren de man pu de manape nko langa. Anga wanta atoli mi wani ati fo bageli mi wa toli ani sa mante aso sa president se ja Holland na kanema fasta news butaki de ma fo Holland ka kwasa nan sonder system ma unu da pa kwa ngate futana na bakrai papi si de I po yo ja mi begrijp luku wan PSA wet de en a wet de eerder kaba dat die te de man be kwasa na gewoon je bij wan kaita a luchthaven ja dan ijenya konde kaba dus niet dat die go actie fisherman minus van €30 voor sabe maar zoals aan BDK besef me go verdiep me precies sa president bedoel nga 1 oktober dat de mij confusion vrij maar dus maar die be kwa gewoon hier bij wan kaita dan
Maar daar vangen dat Ide. maar moet je als voor toen gewerkt te doen, kan Oké. samen makkelijk goed te doen. Ja, precies Van dat nou die... samen werken toch? Ja, maar antwoord voor Nederland daarop, ik denk dat de regering Vivi passie, maar Nederland heeft dat aan nee bepalen, omdat Nederland jij in Europa, je man bepalen, isabi. Dus naar Europa moet bepalen, maar denk je dat je kan niet, maar door een verzoek via Nederland voor mogelijkheden van voor potje op agenda voor Europa. En dat kan de Nederland doen een goed woordje, dat je want Luko Frankrijk naar vijf takking. Bijna ja, een takje van Frankrijk. Eigenlijk zei je dat bevoegd aan Manjada. Bijna Frankrijk, zowel Nederland, België en man die moet doen goed woord voor. Kan je toch de elkaar reizen visumvrij Europa sana Korea. Dus maar ja, dat ligt aan de Europese Commissie. Ja, maar dat mooi ja. Anga tape siri ma bitu balam lo bi fay tak de ma tama gwe ora kwa we tak vaccinatie toli. Malu ko tak bagili kanga no me forsta tak bon fo sama bakre tete. Isa sta pe van de zoveel sama pe vaccinatie to andi. Dat is super veel design. Sta ti de mai wakada de mai swap sama na sama sa ti ko na to de mai swap da de ma staki ya di corona. Andrea. Ko data to de mai swap to da de ma staki so fo sama I need de ya so kwa data. So fu sama abia corona ta kwanta na mia denka sta ti de mai wakada de mai swap sama da de ma pende so. A probleem sa wa bizambu sama na begrijp. De vade ta ki vee do de digo. Ik begrijp. En daarom niet meer pikiri consum dat je voelt dat 50 man die intussen de man besmet komt dat je vee sama. Dat wordt dat je tama a 250 sama minimaal wa bibaka bijvoorbeeld of wat today bakadati. Ja toch. Isi en dan zo we do. Opmerken sa de sama meke sa mi fastan ego bo for ifa na taki de mai taki mu go teke vaccinatie a vaccinatie ma Tokyo siki bagili ala de sili de mai meke fu ko ta ko ma jabi ferta ki ali o melisha ma siki fu jadi ngi kalkola ma kishi ko subaka ofu wata siki ofu fu ko to ofu di sidati fu be di ngi de sika ma yo jawdo ayu fasiki yo siki bakato. Precies. Tade mai taki dio teke corona ko ki asan sai tade na ifustam yo sikete. So to de si de aso di de ma meke die dingi da ya isiki mo. La chama moyo, la chama moyo. The stems do de kala de sande to da mi edes pa ifa anga de denki sa de smai abi on that asiki to da la tere ma lockdown na konde baka da o me sama we klaka baka. Isabi to ma a vaccinati u gwenti teke vaccinati u sabi sa de si. Hein? Look how many million sama go look football no. Abetel anti-Asia stadion sansabe mak bige e mak na sama sa go vacciner. Ana sa do lokto. As akina kide sama kwang wambu ide no anya sande taki. E di no go teke vaccination dat of no siki dam na go teke. Ja, dat mis even niet kan begrijpen. Ja, lockdown no bigi kombakada. Alawe just pambaka. Precies. En dat no amano vooral de man die dit op de hustle. Nee, tegen. Ja, dat is niet die verder. Alla vasi kenny, poor. Yes, goed. Ja, dus aan benadruk ook toe PC van vaccinatie. Dus ja, dus als aan naartoe zijn. Ja, toch? En dat meet dat je toch uiteindelijk aan momento dope gewoon niet meer een keuze via wanneer de vrij. Papa je vaccineer via wanneer de vrij. Dat je moet wel eens amati ook toe. Dat maakt hem taki aan momento do die woorden ja ook keizer maar ook ginen, maar nou wanneer keizer maar ook ginen, want er is duidelijk toch. En ja wiki ja wan viteli gemiddeld a wiki die pas au baka die sama dede. Na 21 sama dede. Kouta ki gemiddeld jou berekenen. Isi? Dat teli no ai ni wan move 21 sama met dede zo. Ala die 30 mal 21. Telo mensen maar hoe. En zo kan je ook berekenen wat de besmettingen betreft. Nou goed. Dus met je vaccinatie. En natuurlijk, ja, dus dat doasana voor zeker dat je reizen visumvrij naar Nederland. Ik heb premier Rutte die dat aan. Dat je dat nou aan zaak van de Europese Commissie, omdat de man wano tampe ke konde, de man tampa in Europese Unie.
Dus dat want ik naar Europese Commissie die ik abade zijn ja zo moet wat olide. Maar ik van dat ik kan de sana moet lobbyen sowieso naar Nederland maar ook toe België, Frankrijk zijn na konde pe bunfu sana maar dit natuurlijk ja want to ta piki konde pe sana maar de binnen Europa maar niet zoveel als de die konde UK ja zo. Dan denk ik dat je sana moet lobbyen naar de die konde ja en luku van voor kiezen tapa agenda van Europese Commissie en waar nodig kan de man die affichevrij reizen de kwasana kan de aan gebeur gelijk wang twee kan de ook toe aan gebeur gelijk die alasama direct maar de man moet monitoren want Europese Unie heeft dat de man jang de strenge regels aan ala dus aan de ik weet niet of ze direct staan te wachten hierop maar kan de hoe kan ik even naar bepaalde sama en dan langzamerhand uitbreiden. Weet je, maar dat is nou een zaak voor Holland Vitaki. Holland is bepaald daarover, maar de man go over Europese Unie. En ik heb van Taki de voeding sama buitenland dan dat. Dus dat het een stukje makkelijker was. Baka die dematike APSA-wet en dat de man bij wakaita. Gewoon te de maar doorsanderij. Of denk je, je kan bij ook door Schiphol als ik het goed heb hoor. Dan had je je kaart, teken. Dan ga je kijken, je passa. Ja, dus atolifu binnen staat toe. Dus sanan konde we moeten anders te werk gaan. Hallo? Ja, Masra, hoe gaat het bij Belly Jong? Hoe heb je een afspraak toch? Oh, sang, dat is mijn agency, joh. Maar kunnen we nu bellen? Want midden in programma, ik heb nog een kwartier. Oh, dus Eli belt toch goed? Mika belly? Oké, even met me potty in een uitzending. Oké, wat bimasa, hoe gaat naar telefoon? Maar dat ik potty in een uitzending. Are maar ik hoog hier aan mijn lobby toch, je ziet? Ama misa call. Ama tak waarschijnlijk a call no be kon door. En no a call ik door kolu kofu ja maar in uitzending. Meneer Hoogaard? Jeremy? Hallo? Ik toch meneer ja maar in uitzending. Ai, hallo? Ai, no idee. Ai, vai go Mr. Hoogaard. Midden. Alanga, want today mino yere young, agersiko silent. Met ik rust. Maar sana rust, want me bedoel, ja, Juna Veldman en no san vakbewegen is pana je teken rust, dat begrijp ik niet zo goed. Dus eigenlijk met luku, keman karmi dan de, mano karmi dan met ik rustig. Oh, oké, maar laten we teruggaan naar 25 augustus. Volgens planning Ibo Royer Wantumang, de man van collectief, maar dat is niet gebeurd of na mi missing. Dat is niet Royer de man, maar lees ik maar. Zo lees je nog sapsana zijn die rechter taki aan elkaar. De mij go alles aan rechter. Dus dan, zo lees je pas zet dat de rechter nieuwe straat hier in het sapsana. Dus eigenlijk je werif de man, je werif Royer de man. Dus, ja, door Royer de dadelijk. Maar intussen, de man Purielijk voorzitter, en dat is gebeurd op 27 augustus, dat weet je toch? Dat is de man taki. In elkaar horen verkiezen. Na een band die nog dan een CLO de taki pura voorzitter. Maar dan staan dat men een mesken doet. Manipuleer. Want goed abam een voorzitter kan. Hoe kan je het chance buiten volk morgen uit? Maar de man toch nou een leaderraad de man hoor je toch? En dat staat in jullie statuten toch? Dus de mij tak alles wat staan. Je elkaar horen verkiezen na een band die nog dan CLO. Soort bonden zo.
Soort bonden De no man da selo. olo bonde de man poti dino da selo. Okay, maar de Maar ma me chala sa da krutu. oh yo gwa krutu. Ja, de Maar man is briefing. is refroba a san van rechter ook toe, hè? Damta? Je loba san van rechter ook toe. Net die betak alles aan de mij longa rechter, maar is refel longa rechter ook toe. Ja, mi do precies sa de mai do. Oh, oké, oké. Da wo luku so op sa. Want eigenlijk, misken naar de trauma, maar is dan wacht een moment voor overdracht en jij gaat naar de rechter. Ik dacht dat het misschien een beetje simpel zou gaan. Overdracht die. Je verkiezing hoort boem, tapa juiste passie. Dan hoe kan dat? Maar volgens jou, verkiezing moest komen. Nee, dat is verkiezing niet beschrijven, verkiezing uitgebracht. En de mensen rechter dat nee, verkiezing mag horen. Dat is mij gewoon verkiezing dat van passie, die nog correct. Weet je. Maar na gun misken, want je had graag dat Blanky bekend troonvoorzitter, maar je don't misken troonvoorzitter. Waarom? Ja, in sapgeschiedenis. Dat ik kan tak wan san. Want niet aan een man die misgun man san. Niet altijd tegen. Alle zijn misschien hebben de afgelopen 30 jaar zat dat niet baka. En nooit met dat no aan elkaar. Altijd niet op man, altijd niet zijn man, altijd niet potaman. Dus je kan dat met misgun. Een man is misgun. Want aan de kant nou, vraag me actie toch. Asan de sotak nyanga is do sianga si. Alasan manga taki. Dan plotseling eigenlijk. Je tek wan trapasi. Da begin vet niet. Da misschien mi wasan ja. Ja no libis mal. Maar de man dat het komt doordat tijdens toen hij de parlementariër dat hij bedoel ik niks nepsa en alasan bego boen daarom ik asan broeia de man dat Ja de man kan suku ala sot. Iwana kwantagu. Altiki ala tiki kan tek naku. Want jere no. Meskin den de minister. Sadan etako for dat. Mino liba san go to minister toch. A enige san sa. Die minister, die meskin is de minister. Asan go over mi baka. En aangezien een man betak minen bigi brada. Dan no libe wang. Dan go je pen. Maar net taka tori dati. Maar mi go nem baka mi go je pen mi go ondersteuning. Zou net taka tori dati. Oké, maar no, dat zorgt verzwakken CLO, hè? Want bijvoorbeeld in Rafakzuurverband, de punten ego naar regering CLO net teken, dat is een teken van verzwakking, toch? Dus jere ja, zo kom dat hier ons aan uit. Je kan teken, enough teken. Er is soort power in na grond tapu da usaki power baka. Maar de leden hebben vertrouwen in CLO, ete? De leden hebben vertrouwen in CLO. Dat is nog naar man baka. De man die gaan mesken. Alla de man sabi dat mesken eigenlijk na sani wa ay luku. En hij luku tema sani. Nooit de chauroko. Naruna to gaan de roko. Maar aangezien de man breken dat zo qua. So what APAP want to APO Jiden Sani? A opportunisme dat dit ook. Dus, dat na Sani. Maar eigenlijk, mek me begrijp je, want if je tak de man gwa VAP, you gwa NDP, dus na a politiek broko CLO? No, je want ja san verkeerd. Nee man, you taki toch, you tak de man gwa VAP. Ano mi taki toch? Pero boomba ga sa met taki. Misschien go tro minister. Na NDP, want een man begon tro-minister voor zet pensioen. En aangezien een man betak minen bigi brada, dan betekent dat je kom je ondersteunen aan man. Heel veel. Dus we gaan ondersteunen aan man. En als aan de wakana papa, Michel Boom. Begrijp je? Vaak, dus een moment dat VAP winning, misschien een jumbo qua VAP. Mino jumbo qua VAP. Mitang me dumisan le kwam kwenti. Neskele taka san kota ken boom.
Oké, onten asak voor jou din en? Afkati digi senden briefing ba. Oké, dus mesken na verwacht een overdracht. Dat is duidelijk. Ana verwacht in wa overdracht. Oké, maar Dat wat... gaat rechter. Oké, goed. Maar even rechtertak aan verkiezing hoor boem. Wat ga je doen? Rechter no kan tak bati. Want a boys dat ga verkiezen na nafa. Oh, oké. If rechter tak bati dan ja. In respectering. Saya respecteer wan sam dino boom. Van een rechter toch naar in een rechtsstaat wil libido. Jere no rechter is ook maar een mens. Oh, En oké. zo'n rechtsstaat wil je. Jere ja. 400 jaar lang hoe Libië in die zo die dibri. Onderdrukken, uitbuiten. En met Samsara Godoro alleen op een moderne wijze. Samsara Godoro. Dat we overleven. Nou, dat we trangen. Ja. Oké, maar wat tratori meneer Hoogaard, apistori SZF, de man dat ik misbruik voor regeling. En daarvoor, de man doet aangifte ook toe. En de man onderzoekt apistor dat hij. Wat is jouw verhaal ten aanzien van dat? Brada, die breed ik vallen taga sano ga krutu. Me kusi, fare se ape iemand aan na kondi. Rancune, afkeus. Want ja, mistiki boom tranga. Me dede na operatie therapie. Dat we man die na datra. En kisa kans. Putra minister van gezondheid. De suku voor jaren al man tak somme mona man pas dat datra. Terwijl de mij bij auto die man al lang voor $91.000. Zo'n libisman aan minister. Nou libisman, je moet nooit gaan trappen op andere man gezondheid. Daar man aan datra. Wel, Ja, man maar, tapus mara usasi. ja, maar had je wel recht op den aan dat meneer Hoogaard? Had je wel recht erop? Alle burger op recht. Alle burger op recht. Fugat datra. En het in boa buitenland, dat er maar zitten komt. Dan, if de maar, je hebt niet al een borg hoeven. Niet je zet den san. Dan, mino mag geniet zijn. Amine zo mag geniet. Mijn familie. En die karwa aantal mannen die. Janna kondre. So, dat je zegt wat dat nu, waarom die en waarom die niet. Je know. En wie die is samsa. Wat kusma gwa Colombia. Dan is het afeti dat giren. Want 30 jaar geleden. Wama fu. Lelydorp. Ama faran drilling dat straat die flauw. Wa familie zijn kami. Actie dat ik mino kaluku. Ten wansan ja kel want. De hartklep pa kel neuro koboom. Niet zetten ko akel die 30 jaar morolanga. Zijn we niet blij daarmee? Zijn we niet blij daarmee? So, ik vraag me af. Waarom we zo racistisch en etnisch moeten zijn? So, wat er voor een trauma man op het doen? Maar die nou hoe gaat. En hoe gaat nog om je aan het doen? Dan dit. Oké, goed. Sorry man, Ja. daarom met je maar de soeta bij Sakiri. Oké, meneer Hoogaard, vaak van politiek. Blijf je nog in de politiek of je tak je relax even via Orude? Ja, dan kom je hier aan. Politiek laat je nooit meer terug. Dus hoe moet je denken dat je maar meneer door politiek daar mogen? Nee, politiek laat je nooit meer terug. Alweer de politiek met terug laat je nooit meer terug. En niet graf. En niet graf. De mij komt moeilijk aan politiek. Je ziet om mij bonje de mij dikkie. Voor play politiek. Look om mijn beeld. De mij nakbroken in bepaalde konden. Omdat de man komt achter de waarheid. Look at het kinderen kiezen daar zie. De mij nak de beeld broken nu. Voor man die de man bij dienst om mij jari.
Let me take you a man so that you when you go buy one son you man. I might take one son. Ik krijg hem over zijn naam. Dat you. Non tak de san dat is zijn naam. Wat zijn naam kwekkie door de week man. En de week man of poer man of bedrigi man of kiri man. 400 jaar de man buiten uit. De man komt goed naar West-Europa. Ik heb man die me gaat scoren. Dan ben zingen. Piet Hein is klein. Piet Hein zijn naam is klein. Maar Piet Hein is klein maar zijn naam ben groot. Zo Piet Hein ben een piraat. Ome man chira se ufuru chamoni ji oranje mani ben singa skoro taka mano no boom kapte una geweldig libisma so even kwekkie zo dan word je ook piraat toch. Ja. Oké, een laatste vraag, meneer Hoogaard. Van je Luku een voorstel, want CLO no teken, maar van je Luku een voorstel voor Rafak Surga 1100, die ambtenaren, desma die de gelijk aan de? Ja, kom lesje wansan. CLO abwa overeenkomst naar een landje. Taki, sinds juli vorig jaar. De man de pas APWK aanpassen naar salaris. En daarop de man die 25%. Komt je een voorbeeld. If een man koopt als bestseller. Een man verdient 4000 gulden. Dan landt hij bij German. TWK bij dat voor 5000 gulden. Dan tapa money dat landt hij bij German 25%. Dan man salaris is 6250 gulden. Lanti do lanti kota moni lanti no jama. So. Dus oefening het CLO. Tak lanti moet de maar moni dat. En dan bijna 150 miljoen lanti kosi. Voor de armen. Dan de prijs op 3-4 maal. Je wordt eigenlijk dat boom. Dus wie de man dat nodig die 100%. De man voert dat uit kosi. Dan ik kan die 100%. Of dan misschien tak 85%. Maar dan voert dat uit positie. En aangezien niet dat moet charenga krutu, dan de mij zet misschien kom, zet dus aan die vatan nog gaan vooruit. Ja, maar dat nou een voorstel voor Rafak toch? Ja, maar denk op Kintoria persman toch. De maar ik gebruik een vakbeweging voor nakas aan die CLO trouwen. Maar, ik heb de militaire. Maar dat is mij gebruikt. Naka sani CLO trouwen, dat is maar winnaar 150 miljoen. Die is niet aan regeren die zet doen. Het regeren, en wij zorgen aan het regeren. Maar dan mensen bij zorgen dat ik maar kan gaan dat er. Nou, is alle days mij kan ik op de van een kant van een kant af dat er. Alle days. Men na COVID-periode die zit. Dus maar om aan je te zien, daarom ik dit deed. Iedereen kan kopen met kinderen. Maar alle kinderen. Ja, oké, goed, meneer Hoogaard. Dan, dat hij natuurlijk gaan we ook met misschien bellen, want de kan de Tamara Kemeraman reactie hierover dat hij in dragen Amra overgama. Maar goed, dan utaki tekwansje de Morovara, Mr. Hogi, en we bellen nog. Ja. Oké, goed. Yes. Okay. Ja. Dat ben de Mr. Hoogaard. Zoutaganging. Natuurlijk, Hogi altijd amang Gentori taping eigen wijze. En hoe je amang de duidelijk hierover dat je meske navu verwacht no wanki amba. Amane aba no wanki amba. En amang ebrei een zaak voor een advocaat. En dat de maigwa rechter Bakka Angatolia volgens Hoogaard. De man nog holia verkiezing boom. En de man teketa bonden dino de deel voor CLO voor beka holi zo'n verkiezing. En één nagi no een kiesama no amba. Hoogaard moet SZF kwestie van $82,000 verantwoorden. Me lees bericht ja zo je. Heel snel want ayudoka. Hoogaard is afgezet en komt nooit meer terug. Hoogaard kan gaan rusten.
Hoogaard heeft altijd één en hetzelfde liedje over de witman, maar als hij met een witte vrouw van Noordzee praat, dan doet hij alsof hij een witte man is. Een groep NDP Afro-Surinamers hebben zich als, puntjes gedragen bij de protestdemonstratie in Amsterdam. De hele wereld heeft gezien hoe de Afro-Surinamers hebben... Afro-Surinamers. Nee. Goedemiddag, Bahagili. Sommige mensen hebben geluk om niet ziek te worden na het vaccineren. A corona e prati door de feesten gedoes, maar no moest bel contacti sani omdat ingoteki. Bahagili, you edu eke inosabi saide de man e oppo den egi politieke partij, omdat er miljoenen daar te pakken zijn en dat je sap boemboem. Ik heb een politieke partij. Ik familie ze even stemmen. Dat moet dan ik weet niet zo te miljoen vinden. Plus a corona Zania kan kon in de partij die abi politieke macht nadeel de na ai, want afvolg bij voorspellen situaties aan ekonja. Baka. Politiek heeft geen affiniteiten met de Surinaamse gemeenschap, brengt meer verdeeldheid, corruptie, haat, hebzucht, nepotisme, eigenbelang. Dit is de filosofie van het Westen. Men sluit af, Bagli no, je doet eke yunosu ebulu, fa yunosabi fusaide de sama bij protest. Nee, voor mij is dit niet duidelijk. Na racistis sanisang mango taki na Holland no, mina iwani aliki yumo, je taki laulau sani. Maar zo to racistis sani, amantaki a Holland. Daar heb ik dat gemist. Sana racistis sani. Die a president taki a Holland. Daar heb ik dat gemist hoor. Ga je eerlijk zeggen. Toeristenkaarten ube ebai fukona sana fosi abe. Taki na visum moesten vragen aan naar Holland, ja. Oh, oké. Goed, Udo die Yuka dit haar berichten lees ik later. Ja, dus we lezen de berichten. Dit haar berichten later. 878 ja, en Tamada de Baka Wanyu aflevering, dat is Wanyu Bakadina. Dan we presenteren Wanyu aflevering voor Akintaki. Tamada review het programma ja zo Dena TV. En Tideneti wabi Parekai Gongo Saboto, ja, dat is 8:30, 8.5. Ja goed, dan was het, sorry, dan was het dat voor vandaag. Dan gaan we hier wat mooi zoeken pokoe, een mooie oren, wat we daar. Nou, afsluiting voor Akintaki voor today en lobby alles aan Wikipedia. Taking a power en dan tot morgen aan een nieuwe aflevering voor Akintaki. Yes, Holly is even goed. Jij is even letty. Handen wassen, mond en neus bedekking. Ja? Dat Holly is even veilig. Woe! Jadi siap lolo ya lolo dia tapu ini dan si waya lolo ya lolo. Já sabe perder lutude, já sabe perder bacalhau. Akintaki angabagi. No. Perder lutude, perder bacalhau. Akintaki dei kataki direct here.
Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga kintaki. Economy boko. It's nonsense.